Wat weet je wat een prachtige dag. En de natuur die reageert en vraagt om onderhoud, krijgt dus hier in Haas. Ja mensen, we kunnen nu het volop genieten, maar het waar wordt de komende dagen oors. Joen en vannacht meer en meer bewolking. En het lijkt het vannacht droog te blijven met spanterwolm. Misschien let er vannacht of meneer Petit al zijn wat lichter aan. Temperaturen vannacht zijn 6 graden en net al te volle wind uit noordelijke richting, noord-noordwest, zwak of matig. En dan morgen, eerst bewolkt, maar kans op wat lichter aan. In de middag breekt de zinnenstaar gewoon meer en meer terug en wordt het droog. Temperaturen morgen middag, ik denk dat we uitkomen zometeen bij de 10 of 11 graden op de eiland. Ja, zo'n 12, misschien nog wel 13 graden verderop de provincie. En zo gaan we dan naar de wind. Dan komt die morgen uit het noordwesten en westen waai, zal matig en vrij krachtig wijzen. De vrij krachtige wind in het kust- en waardgebied. Ja, op naar het vooruitzicht. Wel, we komen een vreedje, maar toch wel een temperatuur om bij de 12 of de 11 graden heen. En via de zinnen droeg waar in de nacht 2 graden, komen ze op voorstående groen. En dan zeggen we naar sneeuw en de sneeuw, dan krijgt het waar heel iets meer een skraal karakter, maar staat gewoon een meer en meer noordoostenwind. En dan hebben we het today, hoe zijn 11 graden, in de nacht 2 of 3 graden in de plus, en nog altijd komen ze op voorstående groen. Nou, begint takkenmieke, lijkt de temperatuur wat op te rennen. We moeten morgen, maar weer even in het waarsjen.